Secretário de Estado holandês Raymond Knops ha terminado sua visita na Aruba há geração. Na final de sua visita, ele teve uma conferência de prensa junto com o primeiro-ministro Evelyn Eva Cruz. Pergunta que a notícia clara, assim, no começo, estava, entre outros, com bem e que sim, o Sr. Knops ha decidido vir a Aruba, não obstante hecho que Aruba está oranho. Outra isla também está oranho. Na setembro, esse não estava de caso. Em setembro, o Sr. Knops não veio a Aruba, e o motivo do nada estava que Aruba estava oranho e Corsol estava relacionado com o de Covid. Que cambia a o que sim, o mandatário toch a vir a Aruba. Esse aqui estava su contesta. Het is vooral een zonnig eiland, heb ik ervaren. Maar inderdaad, de kleurcode waar u aan verwijst, is de kleurcode waarvan met z'n allen hebben vastgesteld dat die van belang is om ervoor te zorgen dat er onnodige reizen niet plaatsvinden. De epidemiologische grondslag daarvoor is er niet, want er waren in het verleden ook zeg maar situaties op Saba, Sint-Eustatius, waar ze ook op oranje stonden, maar epidemiologisch er geen reden was om op te schalen naar oranje. Nederland is ook meer oranje dan Aruba, zou je kunnen zeggen. We hebben natuurlijk afspraken met elkaar gemaakt de afgelopen maanden die grote impact hebben voor de komende jaren op het wel en wee van de mensen hier op Aruba. Het behoort op mijn verantwoordelijkheid om juist in deze tijd ook opvolging te geven aan die afspraken, ervoor te zorgen dat hetgeen wat we met elkaar hebben afgesproken ook gaan doen. Dat vraagt aan de kant van Aruba en de kant van Nederland vele inspanningen. We gaan hele organisaties optuigen van mensen die dat allemaal moeten gaan doen. We hebben natuurlijk ook veel videocontact gehad. Maar daarom heb ik besloten om dit bezoek af te leggen, niet alleen aan Aruba, maar ook aan Sint Maarten, waar we recentelijk ook een overeenkomst mee bereikt hebben. Kita titular kli, noticia klar.